Dit is de podcast van Omroep Friesland. het muzikale dwarfplein van Friesland. Dit is Noorderwien. Willem de Vries. En dit is deel 2 van de serie De Bouke Tapes. Daarin vertelt Bouke Algera van Diba Concerts uit Snits zijn verhaal met de grote artiesten van de wereld. Van Ray Charles naar Dubliners en van Santana naar Joe Cocker. We beginnen het verleden week al even over de jeugd van Bouke Algera. Toen kwam het bureau. Dat heette eerst Telstar en later was het Diba Concerts. Maar Bouke vertelde eerst wat over die beginperiode en zeker over Telstar. Wie gewoon namen. Ik heb dat ergens, ik heb maar Johnny Hoes dan wel eens gedonderhand erover. Want die zei, die naam is van mij. Maar dat wie, op de eerste woord Telstar wie een groep, die heette de Tornado's en die maken een hit Telstar. Toen namen wij dat theaterbureau Telstar. En dat heb ik oprichten met Dick samen. En dan hebben we nog een horen vriend van Dick, die wie boekhouder en samen. Maar Dick en ik waren de meesten die dat opzetten. En dat is later nog eens een keer een fusie geweest. Het Holland Telstar. Want dan hadden we een man uit Oud uit Noord-Holland. En toen ben we samen gegaan. En toen werd het Holland Telstar. Toen kwam die uit Oud kwam er ik bij. Maar dat is hetzelfde verhaal en zo. En toen pakten we een stuk van de Hollandse markt. Wij winnen dus daar ik altijd, wij heel Volendam wie van u is. De Cats en George Baker, dan hebben we exclusiviteit in Grains, Friesland en Drenthe. Maar die Volendammers heb ik natuurlijk ook van alles beleefd. Dat wie ik, en Jaapie Buis, manager van Jan Smit vroeger, en zo helaas overleden. En Jan, de manager van de Cats. En zo, dus daar werk ik in die tijd mee samen. Dick Jaasma, waar best die Chinkam? Bij de Belastingdienst. Ik heb een Dick en een hele hoop. Dick wie een sterke financiële man. Maar ik zei altijd, zijn de bluesende ambtenaar. Maar Dick wie ik altijd van dit en dat en zo. Maar hij let er oerlijk goed op. Hij had het allermachtigste goed dient. Het was net een spectaculaire jongen die creatief is, maar oerdegelijk. Wie dat ik de persoon die toen achterna persoonlijk nedergierst. Ja. Dus toen zei ik door de contacten, de PR, ik ga aan een deal met al die muzikanten. Ingewikkeld volk, laten we eerlijk wezen. En Dick is een beetje de stabiele factor in dat bedrijf. Ja, nee, maar het is de Dick wie daar net geschikt voor. Dick wie is net een charismatische jongen, maar wel iemand. Ja, daar heeft wel een deal maken, maar wist wat het 1 en 2 is en net rijden. Dus er wordt het wel corrigeerd. Dus ik heb aan Dick een hele hoop te danken, Hand. Hij ging ook over de contracten? Ja, daar ging ik. Zodra het financieel wat dan moeilijk wordt, zei ik zijn Dick, je redden bent, dan moest je het maar redden. En dat ding je dus ik. En de coaching en vooral letteren met de grote buitenlandse dingen. Daar ken je natuurlijk ook Ray Charles en B.B. King en alle mensen die wel een leuk verhaal vertellen. Maar als ze hun voorschotten hebben of yield en zo, dan moest dat wel allemaal regelen. En dat ding Dick. Dick wie zeer behoudend is. Het allermachtigste hoop. Dick is natuurlijk nog steeds wel betrokken bij Diba. Maar die hier op een gegeven moment, ik ken ze nog te zeggen van. Maar wie niet vreun of gewoon echt zakenpartners? Ja, wij waren vreun en ik zakenpartners. Toen ik zei van, nou god, ik wil wat dwan. Wie Dick natuurlijk de allereerste keus. Dus ik vanwege zijn degelijke achtergrond en zo, wie financieel ik wil aardig opleiden, maar ik bedoel dat een ambtelijke man wie dat, ja. En hier hij dezelfde nieuwsgierigheid. Die stoe ik hier naar die muziek verhaalt en dat wereldje helemaal. Wel eerlijk werd wat oors dan de Belastingdienst, daar kwam ik wij. Ja, nee. Maar je stapt een bolle een andere wereld in. Wie hij lieke avontuurlijk als Bouke? Nee. Dick wie altijd die zei, dat wordt niks. Die wie net de meest positieve man is. Weet je? Toen wij begonnen destijds de eerste act die we kregen wie de Dubliners. Ik hier mut in het park in Bolzwart. En er zei een jongen, Bouke, het is wel leuk zo'n mut en zo, ze maken een leuke show, maar dan moesten de Dubliners een keer nemen. Ja, dus als ze dat in mij zeggen, dan ben ik gelijk. Toen hier we nog geen internet of dit of dat. Maar ik wist binnen een dag wat de Dubliners betekenen. En zei ik denk, verdomme, dit is hem. Maar hoe is dan te werken in de tijd zonder wie een bakkeliet een telefoon, denk ik?
research van, maar snel, ik kwam... Maar dan zegt je, komt in Ierland uit. Bij grote jongens. Ik kwam in bij Noel Pearson uit, de manager. Hè, en die zei, ja, dat is pech, want er is een orenjongen in Nederland die heeft de rechten voor de Dubliners. Ik denk, verdomme, daar ben ik wel achter. Dus ik belde die jongen op. Ik zei, we moeten maar eens praten, want wij hebben grote plannen. Hij zei, je komt maar krek op tijd, want ik wil graag een partner hebben. Ik zei, u's nemen, dat is klaar. En wij zetten dat in de Schouwburg in Heerenveendel binnen een jaar uitverkocht. Binnen een jaar wie een onvoorstelbare gekkenbol. Nog een show. We hebben in een jaar uitverkocht. Toen denk ik, nou, die knaap in Bals heeft me toch een goede tip, joh. Ik kende de muziek wel een beetje. Dat ik wel af van die tijd mee zag. Maar zo is het eigenlijk begonnen. En nou ja, en natuurlijk, dat hoef ik niet net vertellen, een onvoorstelbare wereld. Ik werk nog voor het grootste deel van de wereld met de Dubliners en zo. Dus, en ze zijn nog krijg zo goed als toen. Alleen, ja, ze hebben net het even geleefd, dus er valt wel eens even niet aan om. Dat was de eerste. En toen trof ik een vent in een stratenmaker uit Haarlem. Die kwam ik in Amsterdam of wat dan niks in. Hij zei, ik heb vet domino, dat ken ik wel regelen voor die. Ik denk, nou, wees een fantast. Maar fijn, vol praten, zei hem. En toen wie een Engelse jongen, Patrick Malin, die kwam dan mij zien privévliegtuigen en daar moest een Rolls voor wezen. Die ding vet domino. Als je de kracht wil, wat wij altijd wel hebben, hier met die grote artiesten, is het nou weer vrij snel. We dingen een paar concerten maken en toen denk ik, hey, die Engelsman die daar rondrent, daar is allemaal een hekel aan. Want het gewone volk worden net waardig. Dat is juist dan wel dat ze de relatie. En op het einde verriet zij vet domino. Ik vind dat zo leuk met Jim. En die vent wil ik niet meer hebben. Oprotten. En wij konden dat oernemen. En zij is vet domino begonnen. Wie dat in de tijd dat hij hem al Diba-concert zien? Of wie dit nog in de Telstar zien? Ik heb je straks verteld over die schuimbraakacties en zo. Toen ben we op een gegeven moment opnieuw begonnen. Toen ik zei, ik vind het allemaal prima en zo, maar ik wil naar het grotere werk daar. Want daar is ik meer yield ondervisie in. En daar win ik wel eerlijk in. Ik ben altijd wel wat zakelijk geweest en zo. En toen hingen we de Dubliners via dat zien. En het werd eigenlijk makkelijk. Ik zei, we moeten naar Engeland dan, mijn tos vol goede voornemens en proberen om ex binnen te krijgen. En toen zien we natuurlijk, Mojo, hij had altijd al een sterke positiehand. En die mensen zeiden, nou, we vinden je een verhaal leuk en je bent aardige jongens en dit en dat. Maar ja, wij hebben Mojo-contacten. En toen ben we verder gaan naar Amerika. En een Amerikaan die houdt je altijd wat meer kansen. En toen is de grote fases begonnen. Zo, want toen kregen we steeds meer acts aangeboden en die brachten we naar Europa voor 20, 30 optredens. Dus dat was natuurlijk hartstikke interessant voor die agencies. Maar je stapt dus op een gegeven moment gewoon op het vliegtuig. Je begint naar Amerika. Waardoor dan bellen ze dan gewoon om bij een agency, bij een manager of bij een artiest? Ja, dan moest het. Amerikaan zetten altijd de door voor die. Maar als het nou $1 beslist of 100 miljoen beslist. Amerikaan heeft wat dat betreft. Dus via. Want de grote situatie is daar. Dan kan je zeggen, ja, ik doe de Dubliners en vet domino. Dat stelt natuurlijk internationaal net. Dus er moest namen op die konto hebben. En hoe meer namen we op krijgen, hoe makkelijker ik worden. Dan werken ze met agencies, want alles wordt bepaald door de grote agencies. Iedereen, of het Metallica is of Tom Jones, die hebben allemaal hun eigen manager. En dit is allemaal, er is CEA, er is William Morris en dat soort grote dingen en zo. En daar kregen we steeds meer een voertussen door. Maar dat we eerst wel bikkelen, teleurstellingen. Dat zei ja, nou hebben we een mooi gesprek gehad. En het einde van het liedje is, we krijgen weer niks. Zodat in Engeland wordt het de doorwezen. Hier is de afspraak. We maken wel afspraken per telefoon, per telex.
En dat soort dingen. Als hij in Engeland was, dan zei oh ja, nee, die zit in Zuid-Afrika, die internet. Ik zeg, godverdorie, wat is dit? Ik heb een afspraak met die man. Engelsen hebben wat dat betreft nooit een goede attitude hand. Dus ik heb wel gauw in dik zijn, want Dikkie hier kan niet mij. Wie zou wel lid dat hele Engeland liet ze de rambam maar krijgen. We gaan naar Amerika. En toen wie in Engeland Diba de kat in de gordijn. Want toen zijn ze Jim Fisk. Ja, ze zijn lelijk. Ze zijn Jim zitten aan uw echt en zo. Maar Amerika is een land. Want vroeger ging alles wat in Amerika top was, dat ging via de springplak naar Engeland. En dan werd dat verdeeld door Europa. En daar hebben we behoorlijke bres. En Leon Raammakers van Mojo Eco zijn. Het is onvoorstelbaar wat Jim doet. Dat is toch wel heel knap. Je Carlos Santana, nou ja, dat wist ik. Ik zal straks nog wel een serie naam nemen. Maar we hebben wel knokkenmutten. Maar we hebben ons plakje, hebben dus maken. Maar de British are bastards dus. Ja, dat kerst net allemaal zeggen. Maar nou ja, dat is hetzelfde. Dat was nou ook juist met de Brexit, met Johnson. Het is een apart volk. Ik erken de kwaliteit van de Engelse acts. Want die ben uniek in de wereld. Die ben beter dan wat dan ook maar. En de professionaliteit en zo. Ik werk nou momenteel met Kim Wilde, maar Mark Elman. Dus hele professionele. Maar de Engelse artiesten zeggen die hebben net een close contact met hun agenten. Joe Cocker hier uiteindelijk, ik zo'n verschrikkelijke hekel aan zijn manager en zijn agenten. Maar hij zei, Bouke, ik gebruik het, want hij brengt mij weer om naar de top of the world. En zo werkte dat. Wij die springplanken, wij zijn weer in Amerika. En Amerika heeft dus een hele hoop prachtige dingen gebracht. En nog altijd. En toch gaat Diba Concerts altijd tot op de Dijverjoerd in Snits zit met je eigen kantoorke, met de gitaar van B.B. King aan de wand, met mooie prachtige foto's en posters. Je had dus meer nooit een wagen af de sprong naar Amsterdam, Londen of zelfs naar New York te meiden. Ja, we hebben wel eens, wereldwijd hebben we wel eens erg sterk tocht om richting Amsterdam te gaan, wist je wel? Dat hebben we wel eens vaak. Hoe night dat, maar ja, dan wist het wel, dan moest ik weer verhuizen, dan moest die kanten uit en zo. En we hebben uiteindelijk toch zijn, nou ja. En het wordt natuurlijk later steeds makkelijker met de hele internetwereld en met alles toen, wie dat überhaupt al. Dus we hebben wel eens overwogen, Dick en ik. Ja? Want het is als het natuurlijk zo Diba International Concert Amsterdam Holland, of dat is uit Snake, hoe de fuck is Snake? Dus, maar uiteindelijk, wij gingen wel consequent. Wij gingen wel een keer of 5 jaar naar Amerika. En dan weer het San Francisco, Los Angeles, New York. En dan zijn we weer even in de buurt en zeiden, kom even langs, wist je wel. En dat persoonlijke contact vonden de mensen mooi. Maar Dick en Bouke, Snits, achter zich litten. Zit eigenlijk net een soort emotioneel lijn in mijn eigen plakje hier? Ja, ik ben wel erg gehecht aan Friesland. Maar dat heeft ik als ouder. Dan is alles natuurlijk sentimenteel. Maar dat was het volk, het noorden en zo. In het westen werd het een snellere soort volk. Ik zit er niks verkeerd over, want ik heb er hele lieve vrienden en beste meesten. Maar ja, uw eigen Friesland, daar heb ik zelf wel echt wat mee, ja. Diba is altijd een concertpromotor. Bleun eigenlijk. Hè? Dus je hebt Ray Charles, Santana, de Dubliners naar Nederland. En je toeren ze net alleen naar Nederland, maar ik toch heel Europa heen. Maar je bent nooit echt een managementbureau. Hè? Dus zij zegt, deze band, daar doen we alles voor. Maar altijd gerelateerd aan tournees en optredens. Ja, dus. Ja. Maar net de personal manager ooit worden willen. Of een label beginnen. Of een mojo-achtig iets. Ja, ik heb natuurlijk persoonlijk verschillende. Ik heb met B.B. King ook wel praten. Want Sid Seidenberg word ik steeds ouder. En dergelijke. En dan was wel vereerd. Vets Domino, dat wel eens vregen. Maar hoe het algemeen is, als het management. Do met Dick hier dus de personal manager van een B.B. King dus hier we daar nou op het voortborduurd en zo. Maar dat kantoor en dergelijke. En mij Sid Seidenberg, wat toch voor u godvader weer. En een hele beste man. Waar is hij? Sid Seidenberg wie de manager, de Joodse manager van B.B. King. Let's have fun. Come on now. Mr. B.B. King, come on. Reese, at the apartment. He's balling right now.
while they're getting it together, I was told that some of you dudes don't know anything about blues. Voor B.B. King een ongelooflijke dingen betekent, wist je wel. Slimme mannen, dus echt heel slim. En die had u een hele hoop introducties in die Amerikaanse wereld, dus. Ja, op een gegeven moment, die week al behoorlijk op leeftijd. Maar Maar hoe ben je bij hem binnengekomen? wij hadden een Engelse tourmanager, Mel Gray. Die werkte voor My Vet Domino. Ik zei, Mel jongen, dan maakt die Meline eruit, maar daar bist uw man. Dan maakt de bloeien. Een professionele jongen en zo. Maar die hier natuurlijk zo allemachtig te hoop contacten. Hij zei, North Sea komt B.B. King. Hij zei, ik ben er want ik werk nou even voor B.B. King. Hij zei, ik maak je een afspraak naar Sid Seidenberg. Want je moet elkaar kennen en misschien is het wat. Zo giet dat vaak. Dus ja, toen wij met Sid Seidenberg praten en voorstelden we om B.B. King en zo, toen wie de deal vrij snel rond. Want dat hebben wij altijd. Ik kwam niet zelf door de borstklopje, maar wij kennen ook goed met mensen omgaan, Willem. Dat leest wel. Nou, eigenlijk is een verhaal vertellen. En er mag dus mij een verhaal omkomen. Ja, en dan moest ik geen bullshit. Hè? Als ik zei, ik bel je die op, of ik doe dit of dat. Ik heb mij altijd om mijn afspraken houden. Dat is heel belangrijk in die grote wereld. Maar je bent dus op dat moment ook al 4 genoeg om te zeggen, B.B. King, kom maar in Nederland. En wij organiseren een complete tournee voor die. Daar zit een gigantische organisatie achter. Ja. Nee, maar toen wij B.B. King, toen zei hij nou, ik wil hem de kans voor jou, zo zit Seidenberg. Want ik ken nou, wie George Wynn ding dat en die verkocht de show en dan zie hij in Duitsland wat en dan hier die in Frankrijk hier die nou wat meesken. Hij zei, ik vind het lastig allemaal, want ik met mijn 3 of jaar, hij zei, ben je staat om mij een goede tour te bieden? Ik zei, wij doen een tour die 3 keer beter is dan wat je nou doet. En toen kregen we de kans op een gegeven moment. Maar ik gisteren naar hoe is mij het idee van Nou ja, wel wat research dient. Dus, wat dingen en zo. En hier was Karsten Janke in Germany. Daar wie al via Vets Domino in de Dublin is een goede contacten. En die zei, nou, ik doe wel mij. Ik doe een stuk of 3 of jou. En zo konden we dat toch al vrij snel opzetten. En toen we die eerste tour in Europa dient in, toen zei hij, Must luisteren, hij wie net zo complimenteus. Hij zei, je bent de allerbeste, maar hij genoot van. Ik zorgde altijd dat hij een hele mooie kamer kreeg. En de auto's gingen altijd kleren en zo. Al dat soort dingen. Die moest bepaalde mensen interesseert geen kloot, maar oren moest pamperen. Die hem alles met z'n beiden. Ik bedoel, zoals al zei, de mooiste hotelkamer. Dat moest organiseren. Ja. Dat klinkt zo simpel. Maar dat is een tournee, maar wel 20 hotels Ja, boeken. daarom dat de hest. En er maakt een autoclist in, net alleen voor de Ja. manager, maar voor de artiesten. Gigantische organisatie liep het mij Wat dat. dus altijd zo'n tour zest op en dan heeft ik die lokale promotors. En die lokale promotors die nemen een hoop van die oer. En dat is ik per als zo in Duitsland afspraken maken met Karsten Janke, want we werken daar echt met de allerbeste. Karsten, wie een toppromotor. En wie het klein, maar als die in Italië voor Francesco Sanavia, dan zeg ik, godverdomme, zo'n rottere Sanavio, je deugt nooit wat van. En Wat doogde er dan net hoor? Hij zei, ik heb het mooiste hotel, mijn suite. En dan kwam binnen voor B.B. King en dan wie een kamer die nauwelijks zijn kont draaien kon. Wat was dan in zijn geval? Zei ze dan nee en binnen 10 minuten nog een hotel als geven voort? Nee, ik was heel slimmer, want ik checkte dat van tevoren niet heel goed. Ik zei van, kijk, er zit in dat hotel, maar zijn het hier roomservice. Moest het onmiddellijk verhoren en anders dan komen we net. Dus zo slim wie ik wel. En dan was nog wel eens verrast. Maar over het algemeen gaat dat met lokale promotors en die kent langzamerhand. Er wist lui die 100% betrouwbaar zijn en goed. En dan wist ik lui die ben wel eens wat dubieus. Maar dan moest een tour opzetten, Willem. Want dan zei ik 20 optredens. Dan kan ze zeggen, ja, Seidenberg, jongen, jammer. Maar ik heb maar 13. Maar er waren natuurlijk allemaal zigeuners. En zo. Die Scenario, wie een bekende promotor in. Ik zei, Francesco, they told me you're a member of the mafia. Hij zei, no, Bouk.
I'm not a member, I'm just a friend. En zo kwamen we in Spanje, is het weer verschillend. Maar B.B. King weer natuurlijk heel kleurrijk om mee te werken. Welke periode, want we hadden nu Diba nog. Wanneer win je hem op je absolute top? Mijn Diba, mijn kantoor, mijn bijen. Dat ik echt denk van, dat we toen hier we alles, bij wijze van spreken. Nou, of is dat eigenlijk vrij geleidelijk altijd hetzelfde? Ja, het is vrij geleidelijk gaan. Maar misschien dat we wel tussen jaartje 94 en 2010 op je stop zitten. Maar dan is ik wel eens van, wil ik de dadendrang hebben, wil ik de Metallica's hebben. Ik heb Metallica natuurlijk ik wel 8 keer. Hier hetzelfde kuntje. Ik mij Utheli kent, mij Seidenberg, die kent de managers allemaal goed. Maar op een gegeven moment hebben we zijn, we moeten ik uw eigen beperkingen zien. Wat willen we? Dag en nacht. Altijd op stap. Want wij gingen natuurlijk, ik een onderdeel van wat wij in willen. Wie dat wij altijd met die tours mee gingen. Met Joe Cocker wie ik er altijd bij. Met Carlos Santana wie ik erbij. Met Ray Charles wie ik erbij. En Dick Eck trouwens? Dick Eck. We gingen dik dat Dick in Moskou ziet met Ray Charles. 101,7 МГц, то вы сможете сегодня, через несколько минут, послушать концерт Рэя Чарльза со стереозвуком. Заканчивается. Мы благодарим господина Чарльза за внимание, за то, что он свое время уделил нам и ответил на наши вопросы. Благодарю вас, господин Чарльз. I am very pleased to be with you wonderful people. I'm very happy. Thank you so much for inviting me. Очень счастлив, что я с вами. Спасибо большое, что вы меня пригласили. En dat ik met B.B. King in Zuid-Frankrijk zie. Dus dat hebben ik wel. En dan hebben we een kern van meesken. Charlie Huizinga, wie de perspromotor. En Steve Farr, wie een aantal. Chris Markland, wie een aantal Engelse tourmanagers. Ik zorg er wel dat we goede meesken hier. Maar ik bedoel op een gegeven moment, ja. Wij houden dus jazz, blues, folk en dat soort dingen meer. En we kennen wel allerlei grote stappen dan. Ja, daar zit ik zware risico's aan. Want hij was nee zijn in een grote act. En die misschien wat boeten het genre voelde. Een grote pop act of zo. Ja, weet je, want als Arie Warsaw in Denemarken die ding Michael Jackson en zo. Dus die zei die rottige mojo's altijd, maar die dingen rottige mojo's, maar ze betalen gewoon net hetgene wat hij hebben wil, wist wel. Hij zei, nou krijg je van mij de kans om Michael Jackson te doen, wist wel. Dat soort grap. Maar daar zit altijd addertjes onder het gras. Je hebt altijd om heel toon net. En wij en ik Santana, daar heb ik wel jaren mee werkt. En toen op een gegeven moment, die kreeg een nieuwe manager en dergelijke. En die ging naar Barry Marshall, een agent in Engeland. En die heeft nog een manager, dus Leon Ramakers belt me op en zei, ik vind het sneu voor die. Maar ja, wij krijgen dat aanboden en we willen dat wordt van. Maar ze zeggen, we doen het 50-50 voor de Nederlandse markt. En zo heb ik mijn mojo wel meerdere dingen in de hand, maar vaak best het dan ik kwijt willen. Ja, hoe is het vertrouwen in die wereld? Ik bedoel, Mojo Bellity dus. Die Leon Ramax, dat is heel netjes, vind ik. Ja. Ze ken ik net doen. Nee, daarom maar. Mojo is dat een uitzondering of niet? Is een uitzondering. Nederland heeft altijd een uitzonderingspositie hand, dus dat is Mojo hier rest. En voor de rest niks. Dat stelt allemaal niks voor. Mojo heeft altijd toonaangevend geweest. Het ik altijd heel goed dient. In Duitsland is het natuurlijk zegt je Mojo's. En na de hand kwam natuurlijk het Live Nation verhaal die al die bureaus weer opkocht. Mojo is natuurlijk ook al heel lang Live Nation. Ja, de grote stafzoeker er wel heen gaan. Ja, nee, daarom. Als je de loyaliteit, er is een aantal mensen die, als je loyaal, hoeveel vaak te Dublin is net enorme aanbiedingen in hand heeft vroeger. Maar dat ze zijn van, rot maar op. Want daar hebben we geen belang bij. We are Irish. Ja, Irish. Maar zij heeft natuurlijk ook wel mee gezegd. Ja, god, hartstikke sneu en dit en dat. Maar we kiezen toch voor wat oors. Dat heeft ik wel. En dan moest het net zitten denken dat ik de hele wereld is een bloe altijd bij me. En met die grutten, zoals B.B. King en ik Ray Charles. Ja, als die op een gegeven moment heeft, dan die rennen net fut. En dan wist ik die unieke combinatie die we hier met Legends of Rock and Roll en zei. Ja, er was geen enkele promotor die het ondoorde.
dat Dick Jaasma en Bouke Algera moesten op de tour erbij wezen. Letterlijk. Mojo had ik wel 3 of 4 keer aan. Die zei, wij staan er op de tour erbij zijn. Want ze waren daar toch wel wat bang voor. Dat was een lui mij een gigantische gebruiksaanwijzing. Dan drukt hij nog voorzichtig uit, volgens mij. Dat zou ik die wel vertellen. Kijk, volgens mij een boek handleiding dikker dan de Bijbel is, volgens mij. Ja, Net. ja. Daar hebben we het nog wel even over in de volgende aflevering. Diba, had een van je beiden ooit op een gegeven moment zei, jongen, de rek eruit, ik ga me nog een keer voor die wereld. We stop je of net? Of ben je me eigenlijk tot op de duif van je woord dat Diba, dat is van huis? Ja. Till we die of net? Het is normaal. Op een gegeven moment heeft het hoogtepunten en dergelijke. En dan vies het vak nog leuk. Maar er zijn natuurlijk ook wel weer periodes geweest en zo. Dan zei het, ja, god. We stikken wel eens even wat geen burn-outs of dat soort dingen. Nee, maar het is wel een heel specifieke en alles opslurpende wereld natuurlijk. Ja, maar dat is het. 24/7, denk ik. Ja, dat is het. Maar we hebben eigenlijk nog steeds... En dat wil ik nogmaals benadrukken. Wij hebben al die wol een bepaalde kernartiest aan de hand. Wij hebben rock'n'roll meisjes, we hebben blues meisjes, jazz, folkies en dat soort dingen. En ik vind de metal bands fantastisch, want daar heb ik wel ervaring met Iron Maiden, Metallica's en zo. Goede instelling, goed management en dergelijke. Maar daar ben ik hele muzieksoorten. Dan zei ze, nou ja, allemaal prima, alle respect voor maar dat is niks voor u. Dus dat is wel zo. En er is mijn eigen muzieksoorten werkst en zei dat. Maar ja, we hebben natuurlijk, ik heb Engelbert Humperdinck een hele tijd in. Nou, dat denk je net wel, omdat ik een foto van Engelbert Humperdinck boven mijn bed heb. Maar die rare familie en zo dus. God, die Humperdinck. Halve criminele wereld ziet erbij. Maar ja, die ding krijgt dan aangeboden. En dan zei ze, nou, Pats, Barry White. Ze Mr. White, your voice is unbelievable. He said, that voice, man, is giving me $45 million. Dick en Bouke, Diba Concerts. Besteedt het nog in de vorm? Zat altijd bestier? Ik bedoel, het kantoor, de business, of je bent bij de Zantigers in Tusken? Ja. Wat doe je nog? Nou, wij doen nog een aantal dingetjes. Maar de vaart zoals we dat vroeger is er natuurlijk uit. Op een gegeven moment zei ze, ik heb het allemaal wel wat hond. En het hobby dus. Het bestiert nog steeds. Doe ik er net zonder? Ik ken er net zonder. Ik ken er net zonder. En Dick? Dick wel, die heeft er eigenlijk toch wel behoorlijk genoeg van. Maar goed, die had ik zei, nou ik heb het altijd zardien. Dus ik voer eigenlijk zelf het beleid nou over Diba International Concert. Dus we wat bestiert nog wel, bedoel? Ja, het bestiert nog wel. Ja. En we doen heel gericht een aantal dingen. De corona heeft alles in de waar maken. Maar normaal dan zullen we elke keer de tournee hebben van... Dublin Legends. Van de Dublin Legends, van de Kilkennys. I took a stroll up the old long walk today. Hey. I met a little girl and we stopped to talk with a fine soft day. And I asked you, friend, what's a fella to do if her hair was black and her eyes were blue? And I knew right there I would take it away down the Salt Hill Bronx with a Galway girl. All right. De Nije Teller aan het Kim Wilde, Mark Elmond en zo, dat werkt allemaal. En daar word ik eigenlijk, God uw lieve heer met de tiet, je houdt nog wel een tietje met trok in. En zo. In het harnas van je beiden of net? Wat zei je? Stier je beiden in het harnas? Pinkst? Ja. Doe nog wat meer als Dick, denk ik. Ja. Ik had altijd die passiehand en zo. En nogmaals, het iemand kent het zonder het oren. Als ik net zo enthousiast wie over B.B. King en de Dubliners binnen Peerlui binnen op een gegeven moment naar boven gingen te staan. Toen zei ik, nou is het gebeurd met de Dubliners. Nou houden we er ook met op.
Ik zei, best ook gek. Ik bedoel, we hebben er altijd voor werkt. En dergelijke, we zetten er gewoon straks een nieuwe gitarist in. En dat hebben we met Ierland, met de jongens bepraat en zo. En dan draait het weer verder. Nou, daar wie dik helemaal op zin. Hij zei, ik doe niet meer met hoor, en dit en dat. Nou, ze kwam, de Dublin Legends, en het wie een onvoorstelbare succes. En dan zit ik... Ja, ik had het die ook wel zei. Natuurlijk, het kon... Nee, hij had alleen over hartstikke negatief geweest. Dat wie dik ik altijd. Ik begin er niet meer aan en zo. Ik wil niet meer. De best in de 70, de gist nog altijd wel terug. Maar die wereld is zelf wel heel langzaam om wat liefster worden, denk ik. Wat vind je ervan? Kun je ermee omgaan of niet? Ja, maar... Dat is wel, de focus, Ierse folk is een apart verhaal. We hebben, ook als het zelf wil, de Kilkenny's, dat zijn allemaal jonge mensen. Wat voor onvoorstelbare dingen we daar ik over maken hebben. Van India tot aan Maleisië en zo, dus overal. Ik bedoel, dat is muziek. Ja, maar hoor die zelf. Max die willen zwaar genoeg dat het aan gewoon net niet kent, fysiek? Ik ben een behoorlijke computerman, internet en zo, dus dat heeft hij natuurlijk wel alle macht tot hoop, want ook nou nog altijd naar Amerika moest en dit al vliegen en dat al vliegen. Dat is nog net meer. Nou, zoek er mee ophouden. Daar heb ik geen zin in, want ik heb alle vliegtuigen maken, delays, hotels, dit en dat. Daar was op een gegeven moment helemaal beroerd van, Willem. Echt vier. Als het net is, wist ik beroerd. Want dan, maar ik ging net... Mijn vrouw wil af en toe mijn vakantie. Maar dus daar mij geen plezier mee. Dan denk ik, ik weer in de vliegtuig. En dan ben ik weer dit. Ik had alles jongend ongeveer. Maar die tournees, wist het dan nog wel leuk, toch? Ik vind het leukst als de show draait. En als dan op de bühne zit. En dan komt die enorme muziek komt op die ouw. En dat heeft met de Dublin Legends. Dat heeft met de Kilkenny's. Maar dat heb ik met Kim Wilde. Want dat is een show, Willem. Godverdikkie. Doe was dan lang net op, hè? Niet te filmen. En daar denk ik dan van genieten. Dan zit ik in een hoek. Mark Elmond, iedereen zei, ja, wat een rot jongen. Ze hadden altijd problemen. We beginnen hier morgen. Nou, Mark Elmond, hier uw hand. Die willen professioneel gehandeld worden. Johan Koster erbij is de beste tourmanager die er rondhuppelt. Spreekt de taal en zo is... in een lijn, dienstig voor de meesten. Dat is belangrijk, maar dat hele verhaal. Ja, dus dat wil ik niet missen. Daar geniet ik van. Diba bloed nog wel even. Diba bloed nog wel even. Maar ik ben wel realist en zo. Dat ik wil net ten koste van alles en zo. Maar ik hoop dit nog een aantal jaren uit te zingen. Maar altijd op een gegeven moment ben ik hier en zit ik toedeloe. En misschien uiteindelijk komt er nog wel een boek, Willem. Dat ik zit nou vooruit. Give me, zoals de Amerikanen zeggen, give me an offer I can't refuse. Dank u wel.